Heli Holland has around 50 employees and has been in operation for more than 40 years. The company has branches in Amsterdam, Emmen, Lelystad, and Den Helder. And in addition to hiring out helicopters for VIP flights, film flights, and pipeline surveys, etc. Heli Holland also has a flying school, an offshore department, and a helicopter maintenance company. There is even a department which handles the sale of helicopters, parked both nationally and internationally. Nou, hier even sturen, zo naar rechts. En dan kun je er zo. Maar kan ook stijlen, hè? Zo. Over de kartbaan. Voelt hier niks van, hoor, dat ding. Oké, we zitten met deze instructie gelucht. We gaan wel langzaam de collector omhoog trekken. Het mooie van vliegen is dat je alles rustig moet doen. Elke stuurbeweging en dan vliegt de helikopter ook rustig. Ook voor mij comfortabel, de passagier. Klimmen maar netjes. Kijk, Bas, deze hebben we nodig. 524-031. Voor mij moet je nog wel liggen. Ga even kijken. Eurocopter was dat, hè? Ja. Ja, maar wie de juiste stap in de links?
Tot ziens.